Yo, wat dan mensen, tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe aflevering van Kanalen Beoordelen. De eerste om precies te zijn. En zoals je ziet, ik heb een greenscreen achter me, dus super tof. Ik neem deze video niet alleen op, ik ben samen met Mike. Yo. Zijn kanaal staat in de beschrijving, check zeker uit. En de kanalen die we gaan beoordelen staan ook in de beschrijving. Dus ik zeg tot zo, na de intro. Zo mensen, we zijn bij de eerste kanaal aangekomen. Het eerste kanaal is van Bas en het heet Predator Gaming NL. En Mike, wat vind jij op het hoe vind je het er al nu al uitzien? Het ziet er wel leuk uit. Ik vind het er fucking vet uitzien, want jij doet ook iets met haaien. En ik heb zelf ook een PlayStation account dat ook met een haai is. En ik vind haaien wel vet, dus ik vind het wel vet gedaan. Ook die banner, super tof. Past allemaal lekker bij je kanaal. Logo hetzelfde, past gewoon bij je kanaal. Ik vind jouw logo trouwens wel vet hoor, die Predator Game met zo'n haaitje. Ziet er wel sick uit. Laten we even naar jou overgaan. In dat logo is best wel veel moeite ingestoken, zo te zien. Ja, het ziet er gewoon heel mooi uit, heel precies. Ik weet niet of je hem zelf hebt gemaakt, anders super vet gast. De beschrijving van jouw kanaal, dus de over, is goed. Gewoon je vertelt wie je bent, namelijk Bas. Ik ken je al, ik heb je kanaal al vaak gekeken. Wat je doet. Misschien kan je social media er nog bij in doen. En ja, dan vind ik het wel eigenlijk wel goed eruit zien. Dat heeft hij al hoor. Twitter en Facebook zitten er al in. Ja, maar in de beschrijving. Nou, het zal wel. Link staat er ook niet van in je banner. Ja, en hier gewoon. Vult het wat meer. Oké. Ja, we gaan even naar jouw afspeellijsten toe. Ik klik per ongeluk kanaal aan. Dus lekker weer. Afspeellijsten. Even zien. Afspeellijst ziet er gewoon goed uit, lekker veel, dat is wel nice. Dan heb je denk ik wel bijna al je video's erin gedeeld. 169 subs heb je al man. Mike, heb je al geabonneerd? Twee keer al. Oh. Twee accounts, ik kan nog met twee accounts meer zo abonneren hoor. Ik vind dat je kanaal heel mooi uitziet, vooral ook de homepage. En natuurlijk zo'n grotere video, noem ik het even, de kanaaltrailer dacht ik. En ja, Mike, laten we een video gaan kijken, de grote dilemma's van de die kleine. Die kanaaltrailer die is nu veranderd naar grote dilemma's volgens mij. Oh ja, dat kan wel. Laten we de grote dilemma's van een kleine YouTuber. Happy New Year! Die intro is vet, gast. Tering. Ja, dat wil ik net zeggen. Holy shit. Met dat logo. Gelukkig nieuwjaar. Nieuwjaar. Ik vind jouw enthousiasme echt sick, Bas. Vandaag heb ik even een iets andere video voor je dan normaal. Het wordt ook mijn eerste praatvideo. Praatvideo. Nee, die microfoon heb ik ook. Ja, die is goed. Alleen hij heeft het dan zonder plopkap. Zeg maar zonder. Ik heb niet heel veel van volgen. Mm-hmm. Maar deze is wel even. Maar de kwaliteit is gewoon goed van de video. Ook gewoon goede enthousiasme erin. En het is gewoon HD natuurlijk. Tijd om video's te maken. Dat gewoon vrij eigenlijk. Ja, nu is het. Dus Bas, jongen, lekker. Je hebt 112, 112 views. 28 likes. Lekker man. Van mij krijg je ook een duimpje omhoog. Dat nummer moet je niet gaan bellen. 112, je wil gewoon doen. En je beantwoordt ook veel reacties onder jouw video, dus dat is zeker tof man, zeker goed. Dus ja, dat ziet er super. Wat een mooie deelnemerskaart. Poh, wat een mooi ding. Nou Mike, wat voor cijfer geef jij Bas voor zijn kanaal? 7 aan 8. Ik vind het een 8,5 man. Ik vind het echt een super tof kanaal. Ik ben zeker op je geabonneerd, dus ik ga zeker je video's checken. En geabonneerd. Ja, dus dat is mooi. Ja. Dus we gaan naar kanaal nummer 2. Tot zo. Zo mensen, we zijn bij kanaal nummer 2 aangekomen. En dit kanaal is Delano Plays. Oftewel, denk van Delano. Of Delano, of je moet Plays heten, maar dat denk ik niet. En ik vind het banner meh. Te klein. Ik vind hem te klein. Hij is net wat te klein en dan dat groot Instagram. Ja, precies. Rechts onderin ook staat. Rechts onderin, ja. Ik zou misschien je Instagram, als je het echt per se in wil hebben, zou ik het sowieso kleiner maken. Anders zou ik het gewoon helemaal uithalen als het niet zoveel boeiend weet. Want je Insta staat er ook gewoon daar in een linkje. Dat is veel chiller. Niemand gaat denk de naam intypen en gaat gewoon naar het linkje. je banner, ik vind, zo te zien, is de denk van een 3D-intro of zoiets uitgeknipt. Ja, volgens mij dat denk ook. Ik wel, want het ziet er wel zo uit. Ik zou gewoon een banner, gewoon, het is best simpel om te maken. Ik zou er nieuwe tekst in doen, zodat het ook je hele banner vult. Want het is nu alleen in het midden. Wel leuk dat je dit zegt, wanneer je uploadt per week, zeg maar. Dat is toch zo. Ik weet het niet, maar 2 video's. Dat vind ik ook wel chill. Dat is ook wel chill, ja. Dat is wel chill om te weten. We gaan even naar je over toe, man. We gaan even kijken wat hier. Oké, hier kan wel, denk ik, nog wel wat meer bij. Wat natuurlijk, het is best moeilijk om hier nog wat bij te doen. Wat je overgaat over wie je bent en wat je uploadt. Maar misschien kan je het nog iets voller maken met bijvoorbeeld streepjes of meer gesorteerde neerzetten. Zodat het wat
voller lijkt. Bij die oud, zeg maar, van en dan hier post ik, en daarna daar komt die tekst van, hier post ik vooral Call of Duty gewoon enter te doen, bijvoorbeeld, dat die op een andere regel komt. Ja, precies, zodat je niet één heel lang verhaal krijgt, maar gewoon wat kleinere stukjes onder elkaar. En, dat lees ook wat chiller, vind ik, persoonlijk. Precies. Dan. Eigenlijk moet, ja, Bas van hiervoornet heeft dat ook namelijk, het ziet gewoon wat chiller uit, het is wat kortere zin, oké. We gaan naar afspeellijsten. Oké, je hebt wel afspeellijst. Ik weet niet of dit al je video's zijn. Dus we gaan even kijken naar video's. Heb je veel video's? Oké, nee. Het lijkt me gewoon handig als hij gewoon een playlist maakt met Black Ops 3 en zo. Gewoon ja, precies. Want hij heeft ook volgens mij gewoon losse Black Ops 3, 41 gunstreak en zo en die shit. Ja. En dat gewoon in een aparte playlist komt. En daarna gewoon Infinite Warfare en zo. En livestreams in een aparte. Of heeft hij livestreams al? Ja, hij is volgens mij momenteel live, dacht ik. Ja, hier, kijk, hij is live. Is hij dus, live? Ja, dus als je, wat Mike zegt, als je een serie start of bepaalde games, sorteer dat op in de playlisten, zodat het wat makkelijker terug te vinden is. En ik vind jouw thumbnails, vind ik wel tof, man. Die ziet er gewoon goed uit. Die is goed leesbaar, ook de tekst, want heel veel YouTubers zie je dat niet echt. Bijvoorbeeld heb je een wat donkerder achtergrond en heb je ook nog een hele donkere tekst en dan zie je dat gewoon niet. Maar jij hebt dat lekker niet, man. Dat ziet gewoon super tof uit. Je kan gezien van hier bijvoorbeeld hardgaan, K-bar 32, zie je gelijk wat de K-bar is voor de mensen die het niet weten. Het is gewoon een wapen, zie je, dat heb je erbij gezet. Ja, ook met diatomnaisjes strijk vind ik ook wel chill gedaan. Ja, met zo'n nieuw dingetje in beeld. Het is gewoon super tof, gast. En ook bij de 104 seconden nucleair. Gewoon dat het dat je zie je zeg maar die aak, die hoe heet die ook weer? Huh? De Ark. Ark. Heet het toch? Wacht, waar? Oh, ik Ark, weet niet. Of, hoe heet die ook weer? De AK. Oh, dat is de KN. De KN, ja. Maar waar zie je die? Ark 7. Van die 104 seconden nucleair. Ik ben echt blind volgens mij. Nou, oké. Tim ziet er gewoon super tof uit. Zullen we even de diatomnijn strijk op Grounded kijken? Is goed. We gaan even die kijken, jongen. Bam! 20 likes, 1 dislike, 155 weergave, dat is gewoon goed. Oh, nee, kut. Je ziet wel dat het uit de intro is. Precies. Dat is de intro. Je hebt 1080, mooi. Pam, pam, pam. Welkom bij een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag microfoon kan weer wel wat beter. Strijk gameplay. Ja. Dus maar je bent wel goed verstaanbaar, daar ligt het niet aan. Ik speelde. Oh, hij laat bij mij. Oh, wat is dit? Oké, gaat. Deze komt 1 januari online. Maar dit is natuurlijk gewoon een commentary. Je hebt gewoon HD-kwaliteit. Ik vind, Mike, je bent wel verstaanbaar. Misschien kun je misschien een keer zo'n plopkap aanschaffen. Je ziet hem nu niet, maar wacht. Kijk, nu wel. Dit is waarschijnlijk zijn headset, Mike. Gewoon. Ja, dat kan ook. Dus ik zou misschien een keer studiomicrofoon aanschaffen. En misschien toch een webcam. Want dat is scheef toch die... Ja, weet niet. Het is gewoon chillen voor in de video. Misschien wil je niet op YouTube met je gezicht. Dan snap ik het wel. Dat zou ik gewoon alleen een microfoon aanschaffen. Voor de rest, je beantwoordt wel reacties, dat is mooi. Ja, dat doe je zeker goed. Gewoon superveel reacties krijg je ook. Gewoon 44, dat is wel lekker, gast. Je beschrijving ziet er ook gewoon tof uit. Lekkere linkjes natuurlijk erin. En ik zag gewoon je banner veranderen. Want inderdaad, het is uit je intro geknipt. Dus ik zou dat veranderen. En Delano, ik geef jou een 7,3, man. En wat geef jij, Mike? Een 7,4. 7,4. Mooi, daar heb je een mooie chill cijfer, jongen. Dit was natuurlijk de video. Hopelijk vonden jullie de eerste aflevering van Kanalen Beoordelen super tof. Wil je dit nou vaker zien, laat het dan even een duimpje omhoog. En zet natuurlijk onderin de reacties neer of ik jou mag beoordelen. Misschien doe ik het weer met Mike, misschien met iemand anders, misschien alleen. Ja, hopelijk vinden jullie dit greenscreentje mooi. Ik heb schaduws, okselhaar, bitch. Maar ik had wel oksel. Ja, maar dus zeker abonneren, ook even Mike. En dan zeg ik tot bij de volgende video. Later, mensen.